De Fidera kaart. Alsof ik een of andere troll ben. Dan hebben mensen echt, snappen ze niks van wat ik doe. En dan, ja, om daarmee te zeggen dat een Mita, zoals die gaat mijn naam nu noemen. En dan besef je gewoon dit, hè. 74 views is veel voor mijn pagina. Als al mijn vrienden op mijn privépagina, vrienden, familie, buren, kennissen, als de helft daarvan gekeken heb, dan hebben er 30 mensen gekeken naar mijn video. En ja, als je andere video's hebt gezien, dan weet je wel. Er kijken meer mensen naar mijn video's. Als dat ze worden teruggedraaid, wordt in de shadow gehouden. En ik, misschien her en der heb ik wel eens een keer een video op Fiverr of zo gedeeld. Omdat het nou eenmaal daarover gaat. En heb ik een keer gebruik gemaakt van de e-maillijst van Chris toen hij hem zo mooi opstuurde. En dat ga ik niet elke keer doen, want het interesseert mij niet. Ik ben niet bezig met dat ik moet groeien of zo, hè. Ik heb gewoon een boodschap. Ik heb iets meegemaakt, daar praat ik over. Iedereen praat over wakker worden. Nou, ik ben echt aan het wakker worden. Ik ontvang 24/7 een frequentie. Er gaan trillingen door mijn lijf heen. Als ik daarop mediteer, dan gebeuren er gekke dingen. Daar praat ik over. Ik ben ook wakker, dus ik ben aan het waarnemen en ik zie van alles om me heen. Mensen die niet snappen. Even een mooi tekstje. Een gecontroleerde oppositie is een protestbeweging die feitelijk wordt geleid door regeringsagenten. Bijna alle regeringen in de geschiedenis hebben deze techniek gebruikt om hun tegenstanders te misleiden en te onderwerpen. Met name Vladimir Lenin, die zei: de beste manier om de oppositie onder controle te krijgen is door haarzelf te leiden. Graaf Mirabeau maakte deel uit van de gecontroleerde oppositie. Want hoewel iedereen dacht dat hij de revolutie steunde, steunde hij in werkelijkheid de monarchie. En hij was een persoonlijke vriend van de koning. Hij was een overheidsagent. Er zitten zoveel namen, zoveel controlled opposition, zoveel opposition en een heleboel bruikbare idioten. En ja, Mita die stond alleen maar op een lijstje. Volgens mij heb ik verder niet aandacht aan besteed, want was het gewoon meer dat zag ik om Chris en Inge en heb ik mijn aandacht daarop gezet. Ja, de video die was bekeken door. Wat is dat? Kunnen we hier allemaal zien? Het van, nou, 90 mensen hebben dat gezien. Vier likeys. Waar niet alleen komt daarna Chris met een hele lap tekst, kan hij in één keer chatten namen. Mensen die nou wel al, nou kijk, er hebben wel toch wel een paar mensen gekeken. Sommige video's zijn 2 of 3 keer meer bekeken. En dat zie niet alleen ik, dat zien gewoon mensen die kunnen onthouden hoeveelste view of hoeveel views er waren toen hun de video keken en hoeveel er dan de volgende dag zijn. Maar ik ben echt een niemand, hè. Ik heb pijn aan mijn rug. Ik zit in de wajo. Ik zit de hele dag thuis. Ik heb dus ook de hele dag last van mijn rug, last van mijn heup. En het wordt steeds minder. Mijn houding die wordt steeds beter. Maar ik ben een niemand. En ik wil ook een niemand zijn. Ik wil gewoon mezelf zijn. Ik hoef niks te hebben wat iemand anders heeft of zo. Ik ben niet op zoek naar een of andere. Bij een streamwereld dat ik iets moet leiden, dat ik iets moet doen. Ik wil gewoon mijn dingen kwijt waar ik mee wakker word. Toch elke keer weer die 10 minuten dat ik in die arena ben geweest. En mensen hoeven het niet serieus te nemen, want mensen nemen die dingen niet serieus. Maar dan ga ik dingen aankaarten en dan gaan ze de Fidera kaart opgooien. En dat is het echt. Fidera is onderdeel van het verzet. Dus meerdere mensen. Dat hoort bij Fidera. Degene die bij Fidera horen, bij het verzet, bij de controlled opposition, bij de opposition horen. Die hebben ook allemaal gewoon een net profieletje erbij waarmee ze ook aan het reageren zijn. Maar ik zeg elke keer,
Ik wist als je mijn video kijkt van 24 november, daar zeg ik al alles. Er zit twijfel in. Twijfel is er niet meer. Ik zie nu gewoon hoe groot het vangnet is wat op het internet zit. Voor de mensen die de veranderingen en aanpassingen niet meer aankunnen. Zodat er niet echt iets ontstaat. En ja, de lijst zullen genoeg bruikbare idioten ook opstaan. Omdat die wel bezig zijn met opstand en gewoon. Ja, niet geloven, niet hun ziel erkennen, niet zien dat het kwaad tegen het licht bezig is. Niet snappen dat je mensen niet zelf ook het kwaad moet maken. Dat je niet bij de mensen de demonjes erin moet stoppen, waardoor ze heel erg opstandig worden. Waarbij ze ja, hun eigen normen en waarden toch wel links laten liggen en steeds bonter gaan maken. Ze noemt zelfs dat je niet naar video's als mij moet kijken, want die willen je het emotieveld intrekken. Nou, mensen die naar mijn video's kijken, die weten dat je prima de gevoelens en de manier waarop jij uit en hoe jij het tot je aantrekt, dat zijn jouw emoties. Die moet je de baas worden. Dus ja, een beetje jammer dat ze dat moet opnoemen. Is het ook echt wel een beetje. Ja, niet alle weg. Of doe ik naar de verkeerde weg? Nee, ik ben niet de verkeerde weg. Maar ja, die hele fidaire kaart die nou opgegooid wordt, die is toch wel met een paar mensen, dan houden ze dat fidaire in leven. En zodra er ergens iets lekt, of zoals Mita Denk praat over. De informatie die ze kreeg, zodra mensen dingen doorgaan hebben en dingen lekker, dan is het de schuld van Fidère en dan trekken ze de Fidère kaart. Zodra iemand de waarheid aan het uitspreken is, dan ben ik in één keer een cybertroll of zo. Heb ze het over dat ik met iemand samenwerk, terwijl ik doe alles alleen. Ik ben helemaal klaar met wie je kan vertrouwen. Want mensen zijn nou helemaal niet met hun hart, het verstand in hun hart, dragen niet God in hun hart. Mensen zijn niet aan het waarnemen. Is leuk dan dat ze mijn verhaal dan een beetje gaan afstemmen op de kijkers. Ja, dat is slim. Maar dat je mijn woorden gaat gebruiken en doen alsof jij die woorden ook echt zou gebruiken. Dat is een beetje jammer. Doen alsof je niet weet wat je gaat zeggen terwijl het op een papiertje staat. Ja, dat is ook erg jammer. Dat maakt het wel allemaal ja, streelman. Een tijdje moeten mensen toch wel steeds meer gaan inzien dat ik nog steeds hetzelfde zeg. Ik kom 11 groot, dan kunnen jullie ook gewoon zien wat Chris zegt, want dat is natuurlijk ook wel mooi. Deze kerel is helemaal boos omdat ik hem niet meer aansprak sinds december. Heb inmiddels een paar pogingen gedaan om met hem in gesprek te gaan, maar hij zit helemaal vast in zijn trip. Want alles wat ik zeg is niet zo, totdat hij het zelf gaat vertellen. Dan is het wel zo. En hoeveel keer kan hij vertellen dat ik echt ben? Dat hij wel weet dat ik echt ben. Iedereen die mij en zijn chat, die kan je gewoon lezen. Als je daar al dingen in ziet, is er niet eens alle chat naar buiten toe. Want sommige dingen moet je bewaren. Zelfs nu is het nog niet een mooi moment. Want de mooie momenten die gaan nog komen. We gaan echt. Iedereen gaat het masker afvallen. Het licht gaat zo sterk worden. Dat uiteindelijk alle artificial intelligence, als die vindt dat de namen naar buiten mogen komen, komen de namen naar buiten. En zoiets gaat gebeuren. In de zomer gaat er een gesprek plaatsvinden en dan gaan er echt dingen gebeuren. Maar luister even een stukje mee naar ja, dat het toch wel van belang is dat waar ik over praat, dat daar een draai aan wordt gegeven. Dat ik toch wel een beetje moet neergezet worden richting zo'n fidaire en alsof ik een cybertroll ben of zo. Terwijl, ja, je moet geen spelletje spelen met echte mensen. Als je zelf niet echt bent
En het heel simpel is om te zien dat je persoonlijkheid, je karakter heel fake is. Dat je gewoon poppenkast bent. En uiteindelijk gaat iedereen het snappen. Maar En ik moet zeggen, ik zie filmpjes voorbij komen. Ook een of andere man, Ian Wilkie of zo, ik weet het niet. Die schijnt dan ook weer met iemand anders te samen te werken. Die heeft ook weer een of ander YouTube-filmpje gemaakt. met iemand samen te werken. Ze sokt mijn naam, een of andere Ian Wilkie. Nou, als het niet op papier staat, dan hebben ze het in ieder geval onthouden. Als je gewoon, als ik hem al heb gezien, want hij moet me helemaal een mail, helemaal een hele chat sturen, hele lange berichten. En Mita heb hem gekeken. Nou, dan hebben al twee mensen van die op het lijstje staan, van de 90, hebben hem gekeken. Geloof bijna maar dat meer als 90 mensen dit gezien hebben. Maar even verder met de reclame voor mij en het strelen van de dingen die ik zeg. Dat ik ook controlled opposition is. Dan kan je het wel verkeerd uitspreken en dan telt het zogenaamd niet of zo. Ik zeg niet dat je controlled opposition bent. Ik zeg dat je opposition bent. En anders ben je een bruikbare idioot. En het kan wel dat je niet. Ik vind, als jij niet spiritueel bent, dan doe je misschien niet bewust dingen verkeerd. Maar het feit dat je mijn naam moet noemen. En Chris die al. Die al en Chris die ook hier weer op aansluit. En als ik zie wie er allemaal aan het reageren is. In deze chat raad ik mensen ook echt aan om dit te gaan kijken. En als het verwijderd wordt, heb ik hem gedownload. Dan load ik hem wel op voor je. Als je die chat ziet wat daar allemaal in gebeurt. Wie allemaal komt reageren. Dit is gewoon de helft van wat er op mijn lijstje staat in die video. Die schreef allemaal hier geroepen voelen wat. Oh, Ian, die is echt een troll. Kijk maar naar al zijn oude video's. Dan ga je zien dat hij een troll is. Weet je, kijk, het erge is dat wat deze mensen doen, en dan heb ik het ook over de demonstranten of kopstukken van demogroepen, is dat jullie veroorzaken dit ook een beetje zelf, hè? Ja. Ik veroorzaak dit zeker zelf, ja. En ik verdiep me in dingen, zoals Saturnus. En ik heb een boemerang gegooid. Nee, je ziet dat een boemerang die komt weer terug bij me. Dus ja, dan heb Mita een boodschap voor me. Dan heb Chris een boodschap voor me. En zo is elke keer in een half jaar tijd heb ik genoeg dit soort dingen gedaan. En is er elke keer iets geweest, zoals laatst. Stuurt hij dan die hele chat? En ben ik echt? En wil hij wel met me chatten? Mag ik alle vragen stellen die ik wil vragen? En als ik wil, mag ik erover praten? Mag ik het later online gooien? Dat gaat hij alleen niet doen. Want hij gaat de mensen allemaal niet. Hij wil ze niet in een beeld hebben, dan bestaan ze zogenaamd niet. En ondertussen gaat natuurlijk gewoon de poppenkast door, want de rest van de mensen die blijft er maar intrappen. Ja, als hij daarna alles en iedereen gaat delen waar ik over praat. Dan is het toch duidelijk dat hij. Ja, en ik bedoel, ik heb Mita natuurlijk gewoon gezien. Dat valt op. En ik kijk naar Chris, nee, naar het podium en die dingen. Ik ben zelf in livestreams een beetje bezig. En spreek met de mensen die ook aan het streamen zijn. Dus ik weet wel wie Mita is. Ik had niet het idee dat Mita wist wie ik was. En, dat ze mij als bedreiging ziet. En, ja, daar streelt ze me eigenlijk alleen maar mee. Nou, het is niet dat nou mensen mij toegevoegd hebben, want ja, die dingen gebeuren niet. En het is niet dat iemand hier al een lachpoppetje of zo gaat onderzetten of een medeleven geeft. Want, ja, niemand heeft het door, hè. Iedereen doet leuk en iedereen is fan. En mensen zitten zo in een hoog in het ego dat ze alleen maar leuk mee willen doen en meeliften. En als ze tikkies nodig hebben voor een extra inkomen, dan snap ik wel dat
hun allemaal leuk met elkaar doen. Maar dat ze leuk doen met Chris, naar alle gekkigheid die hij gedaan heeft en niet snap. Dat als hun niet, als zij niet weet dat ze gecontroleerd wordt, opposition is, echt een bruikbaar idioot is, niet doorhebben dan dat Chris oppositie is. En dat daar meerdere namen, en dat dat allemaal bij hun inverteert, en dat dat haar een hele slechte naam geeft. Ja, als je eromheen blijft hangen, dit soort dingen doet, en dan ook ik die over het spirituele dingen praat, dingen over de Witte Arena, over aura's, over dat mensen echt wakker moeten worden en niet Jensen wakker. Ja, als mensen dan zo gaan praten, dan bewijzen mensen alleen maar dat wat ik zeg, dat ik die dingen niet aan mijn duim aan het zuigen ben. En ja, als zulke mensen de aandacht aan geven, dan moet je toch weten dat het serieus is. Op het moment dat die cybertrollen nou, kijk, in Frankrijk gaat het er een beetje anders aan toe. Hè? De mensen die demonstreren nog steeds tegen de maatregelen die al van kracht waren voordat de coronacrisis begon. Ze hebben bepaalde onderwerpen, hebben ze natuurlijk niet links laten liggen. Oh, wacht even, ik zal eventjes... Even kijken, want... Zo. Nou, volgens mij, whatever, dat zij zichzelf wel laten testen, ja, om daar nou een mening over te hebben. Maar dat ze zo uitgebreid erover moet praten en dat zij het heel belangrijk vindt om naar Frankrijk te gaan om te filmen. En, ja, moet ze allemaal zelf weten. En, ik heb nooit gezegd dat of zij een control opposition is, opposition of een bruikbare idioot is. Ik heb er alleen op mijn lijstje neergezet van... Dit is wat ik zie, dit is wat bezig is. Daar zou je twijfel aan moeten hebben en goed kijken hoe er in de chats gereageerd wordt. Nou, dit is dus Nita die op de lijst staat en dit is de chat. Ja, als je dan ziet wie er allemaal aan het reageren is. Nou, dat had ik hem op real time natuurlijk gezet, maar... Relevant, dat doet ook niet heel veel, want ik heb geen vriendjes of wederzijde vrienden, want ik hoef al die net persoonlijk in mijn lijst te hebben. Mensen kunnen mijn pagina toevoegen, maar om nou helemaal iedereen toe te voegen, tussen mijn vrienden, mijn kennissen, mijn buren en oude klasgenoten en zo, daar heb ik gewoon geen zin meer in. Je kan op volgen drukken als je wil, maar ja, als je dan ziet wie hier allemaal aan het reageren zijn, zie ik ook gewoon namen die ik er eigenlijk ook wel op had kunnen zetten. Waarvan ik het idee had dat ze niet echt meer aanwezig waren. Maar dan zie je ze hier reageren en dan zijn ze er dus wel. Zullen ze dan een ander profieletje hebben waarbij ze leuk doen waar ik kijk? Ja, uiteindelijk zijn ze gewoon allemaal hier wel aan het reageren. Ja, dan ga je zelf maar even lekker doorheen bladeren. Ja, ze maken zich druk om iemand waarvan iedereen moet denken dat ik zo weinig views heb. En het maakt me niet uit of ik 100 views heb of 20 views heb. Ik moet het uit mijn systeem. En langzamerhand, ik plaats hem op YouTube. Ik plaats hem op mijn Facebook kanaal. Ik plaats hem op mijn Facebook privé. Daarmee staan van alle video's ook misschien een van de 10, niet eens een van de 20... Heb ik een keertje op een vierde pagina of naar die Chris zijn mail gestuurd of zo. Voor de rest doe ik echt geen moeite. En ben ik niet op zoek tussen de jungle naar de mensen die wel wakker zijn. En langzamerhand groeit het wel gewoon hoe een YouTube-pagina hoort te groeien. En ja, als je control opposition bent, je ziet wie er allemaal in die chat zijn. Als Chris een nieuwe YouTube-pagina gaat openen en beginnen, of zijn oude pagina verandert, dan de naam verandert en dat deelt. Ja, als al die neppers dat allemaal gaan delen, dan zit hij zo op zijn 1000 abonnees, toch?
Ja, bij mij ja. Gaat dat een stuk langzamer en dat vind ik prima. Ja, de Fidère kaart opgooien, voor mij is Fidère onderdeel van het verzet. Als dan het verzet de Fidère kaart opgooit, dat vind ik echt zo goedkoop. En, dat moeten meerdere mensen toch gaan zien omdat ze wakker zijn.